comprend pas. En hij begrijpt het niet. Le malin vient De kwaad komt et enlève ce qui a été semé dans son cœur. en haalt weg wat gezaaid was in zijn hart. Cet homme Deze man est celui qui a reçu la semence le long du chemin. en degene die de zaad heeft ontvangen. Celui qui a op de reçu la weg. semence dans les endroits pierreux, Degene die heeft ontvangen in de wegen. c'est celui qui entend la parole Is degene die het woord hoort. et la reçoit aussitôt avec joie. En hij ontvangt het met blijdschap. Mais il n'a pas de racine en lui-même. Maar die heeft geen wortel in hun. Il croit pour un temps Hij gelooft in een et tijd. dès que survient une tribulation Maar zodra een ou une verzoeking persécution à komt cause de la parole, of een aanval komt door het woord, il trouve une occasion de dan chute. vindt hij een moment om te kunnen vallen. Celui qui a reçu la semence Degene die de zaad heeft parmi les ontvangen épines, bij de spinnen, c'est celui qui entend la parole, is degene die het woord hoort. mais en qui les soucis du siècle Maar waar de problemen van et la deze séduction des richesses omstandigheden et en toute de cette parole verleiding van de et rijkdom la rendent infructueuse. bedorft deze woord en maakt het Celui qui a onvruchtbaar. reçu la semence dans la bonne terre, Maar degene die de woord heeft ontvangen in de c'est celui goede qui entend la aarde, parole, is degene die Et la luistert comprend. het woord en die begrijpt het. il porte du fruit, En die brengt et vrucht. un grain en donne 100, En die heeft er et 30. un autre en donne 60, Anderen geven 100, anderen un 60. autre En de 30. andere 30. Amen. Que Amen. Dieu bénisse sa parole. Laat God zijn woord Nous allons lire zegenen. d'autres textes en même temps, mais ça, Ouais. c'était les textes principaux. Wij gaan andere teksten lezen tegelijkertijd, maar die waren de principale teksten. My messages, the title of my Dus message, maar het thema van mijn boodschap Positions in the Kingdom. is positioneren in het koninkrijk. Because we Amen. want to bounce back. Dus we moeten teruggaan. Amen. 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 Positionner dans le royaume. Dus je moet je positioneren in het koninkrijk. Alléluia. Halleluja. Tout à l'heure, je vous ai dit de souligner Net had ik jullie gezegd om te strepen bij het koninkrijk. Ja. I know the Holy Spirit switched my language, but I'm a bit confused, but I will Ik just weet. follow me. Amen. Amen. Volg mij. Volg mij gewoon. Amen. Okay. Amen. So I asked you Dus ik had je gevraagd om te De strepen. Om te strepen. why? Waarom? Because here the Bible says Want hier de Bijbel zegt, when a man wanneer de mens, hears the word of the kingdom. wanneer de mens de woorden van het koninkrijk hoort, In Romans 14, in Romeinen 14, the Bible says de Bijbel zegt, the kingdom of God de koninkrijk van God is righteousness, is rechtheid, joy, blijdschap and peace en vrede in the Holy Spirit. in de Heilige Geest. Amen. Amen. Hallelujah. Halleluja. So here, Zo hier, they are not talking about the kingdom of heaven, ze praten niet over het koninkrijk but van de the hemel, kingdom. maar ze praten over het koninkrijk. So this is the kingdom of God. Dus dit is het koninkrijk van God. The kingdom of God De koninkrijk van God is where the God is the throne of God. is de troon van God. But the kingdom of heaven Maar het koninkrijk van de hemel is where c'est là où Dieu siège. is waar God verblijft. Amen. This translation of that. Amen. Amen. On est ensemble. Begrijp je? Zijn wij samen? Okay, you see the difference. Begrijp je het The verschil? kingdom of God Het koninkrijk van God and the kingdom of en heaven. het koninkrijk van de hemel. Amen. Amen. It's where God resides. Dus het is waar God dus verblijft. In het koninkrijk van de hemel. Halleluja. The word says, En de woord zegt, as I said, if anyone zoals ik zei, als hear iemand the word hoort het woord of God, van God, of the kingdom of God. van het koninkrijk van God. So that word is what? Wat is dat woord? Righteousness, Is rechtheid, peace, vrede and joy. en blijdschap. Hallelujah. Halleluja. But the word here in Mark 4 says, Maar het woord in Marcus the 4 parable zegt, of the sower, de gelijkenis van de zaaier, is that the word it has been spoken. dat het woord is gesproken. That word is what? Wat is dat woord? Righteousness, Rechtheid, peace, vrede, joy blijdschap in the Holy Spirit. in de Heilige Geest. Hallelujah. Halleluja. To get there, Om daar te komen, you need understanding. je hebt begrip nodig. You need a dimension of Je understanding. hebt een dimensie van begrip nodig. And let's go read Proverb 2:6. Laten wij gaan om te lezen het boek van Spreuken 2:6. It says, En daar staat,
Car l'Éternel donne la sagesse. Want de Heer geeft de wijsheid. De sa bouche sort la connaissance. Uit zijn mond Et komt kennis l'intelligence. en verstand. Hallelujah. Halleluja. This is the word of God. Dit zijn de woorden van God. The word that is spoken. De woord is What gesproken. Apostle just said before here. Toen apostel hier net He zeide. spoke the word of God. Hij sprak woorden And the van word God. gives En de understanding. woord geeft begrippen intelligence. en geeft verstand. We are in a prophetic and apostolic Amen. conference, Wij right? zitten in een apostolische en profetische conferentie. Amen. So you just don't hear the word, just it can shake your body or your emotions. Dus je hoort niet alleen maar woorden jouw lichaam You kunnen need to bewegen get en je emotie. understanding Maar je moet verstand krijgen to become smarter. om intelligenter te gaan worden. Amen. Amen. So it doesn't matter Dus het maakt niet uit how many messages you can listen hoeveel to, boodschappen je kan how many luisteren. books you can read, Hoeveel boeken je kan lezen. but it depends Maar het is afhankelijk if you understand. als jij begrijpt. Hallelujah. Halleluja. I believe that Ik geloof dat every prophetic word elke profetisch or woorden spoken word over us, over ons gesproken. sometimes we think that those words, Soms denken we dat deze woorden, when they give you that prophetic word, wanneer ze jou dat profetisch woord geven, you just think that there is something in the spirit that will put the word to come to jij pass. denkt dat het iets in de geest die zou maken dat het woord zou geschieden. Nee, It doesn't work like that. het werkt niet Is that right? op die manier. Is dat zo correct? It doesn't work like that. Het werkt niet zo. Amen. Amen. It's not like in the realm there is something that will catch the word and then boom, Het is niet something zoals happens. in de restelijke ruimte er is iets en dat iets gaat het woord naar jou brengen. Nee. Why do you think like that? Waarom denk je zo? Why do you think that when the anointing comes, Waarom denk je dat wanneer de zalving komt, you are going to be blessed dat je een zin You are zal going to worden, prophesy. dat je zal profeteren and that's all? en dat was het? No. Nee. The anointing is for a mission. De zalving is voor een missie. Even the promises are for mission. Ook de beloften zijn bedoeld voor een Everything missie. that comes from this word Alles wat komt vanuit is deze for a woorden specific is mission. voor een specifieke missie. Amen. Hallelujah. Halleluja. If you are expecting God to do something in your life, Als je verwacht God om iets te doen in je you leven. speak in tongues, Je praat in tongen. you jump, Je springt. you shout. Je schreeuwt. But the word of God Maar de woorden van is God not inside of you. is niet diep When in I jou. say the word of God, En wanneer ik praat over de I woord come van back to the God, word of the kingdom of ben ik God. terug aan te komen in So de the woorden righteousness, van het koninkrijk van peace, God. Dus een joy rechtsgeleide, in the Holy vrede, Spirit. blijdschap in If de they're Heilige not Geest. inside of you, Die moet binnen in jou zijn. nothing will happen. Als het niet binnen jou is, niks gaat gebeuren. Because the anointing Van de zalving comes through the Spirit. komt met de geest. But the Spirit of God Maar de geest van God works with the word of God. werkt met de woorden van For the word of God. God to work, Maar de woord van God te He needs a werken, ground hij heeft bepaalde grond en where plaats. there is the seed of the word. Waar is de zaad van het woord? Amen. Amen. Back in the days, Als we terugkijken in de dagen. I've been born again in the church called Nzambe Malamu. Ik ben opnieuw geboren in de kerk de God is goed. In that church, In dat kerk. I don't know if you know Muse Aidinga Ik weet niet Bala. als jullie kennen en Muse Adina He was Bala the father en of the generaal. revival in Congo. Hij was de vader van opwekking in He is Congo. the father of the revival. Hij is de vader van opwekking in Congo. Kennen jullie hem? Nee, jullie kennen hem niet, maar oké, hij is de vader van I really opwekking. had the privilege to meet that papa when I was really big. En ik had de voorrecht om deze vader te ontmoeten toen ik heel And klein I was was. born again in that church. En ik was opnieuw geboren in die kerk. And in the church, En in de kerk, women were sitting in the side, vrouwen zaten aan die kant op. and men were sitting in another side. En mannen zaten aan de andere kant. Hallelujah. Halleluja. And no one, En niemand, like a couple,
zoals will Coco, come in the church, die komt in de will kerk, not argue zal jou with the vragen usher team, met de saying, welkomsteam you know what? om jou te I zeggen, just weet je need to wat? sit next to my husband. Ik wil toch naast mijn man zitten. No. Nee. When you come there, Wanneer je daar there is a komt, law in the er house. is wat een wet You in de respect the huis. law in the Je zal house. de wet respecteren You in de sit on the huis. side, Je zit daar and aan the de man kant sit in the en other de side. man zat aan de andere kant, punt klaar. And we had to respect. En we moesten respecteren. But today, Maar vandaag de dag, when we come to church, wanneer we komen in de kerk, we decided where we want to sit. wij beslissen waar wij willen We zitten. decide how we want the Word of God to work with En us. wij beslissen hoe wij willen dat het woord van God met ons gaat werken. From the usher, Je ziet de welkomteam. you don't even look at the Je usher. kijkt niet eens naar hoe begaat. You just step in the room. Je gaat alleen maar binnen in de ruimte. You find the place because you say, this is the house of my Want father. je vindt een plek, want je zegt, dit is de huis van mijn vader. You know why? Weet je waarom? The ground. De voeten, de grond. As he said, De grond. the ground. De grond. What seed Wat voor zaad? did you plant Wat voor zaad? planted Wat voor zaad heb je geplant in the ground that you are? in de grond dat je bent? So, Oh. Hallelujah. Halleluja.